Dames en heren, welkom bij Venray in Bedrijf aan tafel. De aflevering van november. En dat betekent dat het Pielhaasleven weer in volle gang is, dames en heren. Maar naast dat Pielhaasleven is natuurlijk ook ondernemend Venray weer volop bezig. En vanavond hier aan deze tafel in Asteria ontvang ik wederom 3 gasten die gaan vertellen over hun bedrijf en hun onderneming. Ja, dames en heren, de eerste gast, dat is iemand die hier is namens BNI Chianti. Ik moet zeggen BNI, geen BNI. En dat is een ondernemersvereniging waarbij het motto is geven loont. En zij stellen elkanders netwerk voor elkaar beschikbaar om daar weer sterker van te worden. Dames en heren, BNI Chianti bestaat een jaar en namens die club zit hier aan tafel Martijn Hulsen. Welkom. Ja, goedendag. Ja, waar staat BNI voor, Martijn? Nou, BNI staat voor Business Network International. Het is in 1984 opgericht door een Amerikaan, een Ivan Nisher. En hij was het eigenlijk zat dat hij steeds naar een netwerkclub toe ging en hij haalde er niks uit. Hij dacht op een gegeven moment, ik wil gewoon omzet hebben. En hij begon een eigen business netwerk, BNI. Het teken staat, zoals u al zei, met name... Nou, je mag gewoon jij zeggen hoor. Oké, zoals je al goed zei. Business Network Club staat met name in het teken van geven loont. Aanbeveling marketing. Wij doen iets voor de ander en we verwachten dat de ander iets voor ons terug doet. Ja, en de toevoeging Chianti? Chianti is een heel lekkere wijn. Daar pas ik heel mooi bij onze afdeling. De afdeling is gesitueerd in Gijsteren met Venray's ondernemers. En wij dachten, we zoeken een toepasselijke naam bij onze afdeling. Chianti is een heel lekkere wijn uit het zuiden. Er zijn een kleine groep telers die zijn ooit een keer bij elkaar gaan zitten. En die hebben een topproduct afgeleverd door samen te werken, door elkaar iets te gunnen. En op een gegeven moment ontstond Chianti. En Chianti, die wijn, die is op dit moment groter qua volume dan de Bordeaux. Dat lijkt me vrij groot. Ik heb er geen verstand van, maar het klinkt heel overtuigend. Martijn, wat is jouw rol precies in deze club? Is dit je werk? Het is niet mijn werk, het is mijn hobby. Maar er wordt ondertussen wel soms als werk gezien. Mijn rol is, ik ben sinds 2 weken chapterdirecteur, heet het heel mooi. Chapterdirecteur, de afdelingdirecteur, de voorzitter eigenlijk. En wat wij doen, ik mag de vergaderingen leiden. Wij komen elke dinsdagmorgen bij elkaar. Ja, want hoe ziet dat eruit? Kun je de Venray-kijkers eens schetsen hoe zo'n bijeenkomst eruit ziet? Dinsdagmorgen om 7 uur. Ja, we zetten allemaal de wekker. Ook wij. Om 7 uur zijn we aanwezig. En het mooie van 7 uur is dat we om 8:30 weer klaar zijn. Ja. Wat doen wij? Om 7 uur komen we bij elkaar en we gooien elkaars netwerk open. We leren van elkaar. En hoe doe je dat dan? Door onder andere de zoekvragenronde noemen we dat. En daarin mag elk lid, en we hebben er al meer dan 20, mag 1 minuut een presentatie houden. En die zegt dan, ik ben Piet, ik doe dit en ik zoek dat. En dat zoeken, dat is super belangrijk bij BNI, sorry. Je moet zelf ook nog wennen, een nieuwe rol. Omdat het zoeken, als ik weet wat de andere zoekt, dan kan ik hem ook helpen. En op een gegeven moment heeft iedereen zoekvragen. We zijn met 20 man en vrouw aanwezig. 20 zoekvragen. En je kunt dus heel gericht zoeken en kijken hoe je de anderen kunt helpen. En iedere week moet iedereen 1 minuut krijgen jullie dan toch? Of heb ik dat mis? Ja, niks moet. Dit is een vrijwillige bijeenkomst. Maar iedereen komt, omdat je er ook iets uithaalt. En zitten daar iedere week dezelfde mensen? Ja, er komen ook soms gasten. Via deze weg nodig ik ook iedereen uit om een keer te komen kijken. Met name voor ondernemers is het heel interessant. Ja. Maar we zitten elke week bij elkaar. En elke week houdt iedereen 1 minuut een presentatie. En elke week is de naam hetzelfde, is de activiteit hetzelfde, maar is de zoekvraag anders. Ik zoek vandaag een ingang bij bijvoorbeeld een logistiek bedrijf. En lukt het al die ondernemers om iedere week maar weer een nieuwe vraag te stellen? Even afhankelijk als de zoekvraag van de afgelopen week is ingevuld. Ja. Als er weer een nieuwe week is en de zoekvraag is ingevuld, dan komt hij weer of zij met een nieuwe zoekvraag. Net zolang tot het probleem of de vraag beantwoord is. Juist. Nou, je zei 20 mensen ongeveer op dit moment. Ja. Wat is jullie doel? Willen jullie nog groeien? Ja, er zijn voorbeelden van afdelingen die zijn gegroeid naar 40 ondernemers. Onder andere in Helmond en de grotere steden. Wij zien een groei in onze chapter. En het leuke is als je meer mensen bij elkaar hebt, dan kun je ook heb je ook een groter netwerk. Als je een groter netwerk hebt, kun je ook meer van elkaar leren. Ja. Dus mensen die geïnteresseerd zijn, ondernemers die geïnteresseerd zijn, die kunnen zich melden bij? Bij mij, uiteraard. Of gewoon als hij naar Google gaat en die zoekt op BNI Chianti, dan kunt hij als het ware, dan komt hij op de website terecht.
En dan kunt u aanmelden voor een bijeenkomst En eigenlijk. stellen jullie nog bepaalde eisen of is het echt voor iedereen vrij om zich te melden? Nou, om 7 uur wel aanwezig zijn, dat is op zich wel handig. En ter plekke wordt alles uitgelegd door de voorzitter, van wat wij eigenlijk precies verwachten van elkaar. En de eis is eigenlijk, als we het toch een eis mogen noemen, is dat we niet allemaal dakdekkers hebben. Of allemaal autohandelaren. Of allemaal. Dus we hebben wel een brancheactiviteit. Oké, dus wel een heel breed gezelschap wat daar zit. Ja, ja. Jullie bestaan nu een jaar. Ja. Waar staat BNI Chianti over een jaar? Dat is leuk met zo'n opnames, want over een jaar worden we eraan herinnerd. Maar we gaan in omzet, en de omzet die wij bij elkaar hebben geharkt, die gaan we verdubbelen. Onder andere. Nou, dat is een keiharde uitspraak. Ja, hebben we ook tijdens de vergadering gezegd. Dat is niet vastgelegd, nu wel. Maar dat wordt leuk. Nou, daar wens ik jou in ieder geval heel veel succes bij. En nou, de naamsbekendheid die heeft in ieder geval weer een flinke duw in de goede richting gekregen, denk ik. Dankjewel, Martijn. Ja, dankjewel. Goed zo. Ja, dames en heren, Pikami is een massagepraktijk die bijna 2 jaar geleden in Venray is gestart. En massage is in de ogen van Jolanda de Win geen luxe, maar dat is noodzakelijk. Althans bij vastzittende spieren. Dames en heren, mag ik nog een keer een applaus voor Jolanda de Win. Hallo. Ja, een bijzondere naam, Pikami, want ik had al een beetje moeite om het uit te spreken, want het kan ook zijn Pikami. Wat is nou de goede uitspraak? Pikami, de uitspraak op de eerste klemtoon, op de eerste. En wat betekent het? Dat betekent handen, dus ik werk met mijn handen, dat zijn eigenlijk mijn tools Ja. en daar heb ik goed over nagedacht. Ja, heeft het nog verder een andere speciale betekenis wellicht? Ja, dit heeft in mijn handen werk ik met de massages. Waar kunnen mensen jou vinden? Ik zit aan de Leunseweg, bij Slang Forever zit ik in het gebouw. Bij Hans Tiene van Slang Forever. En werk je ook heel nauw met hem samen dan? Of? Ja, we werken heel nauw met elkaar samen, dus het is, ja, ieder doet wel zijn eigen ding, maar toch de klanten die ik weer binnenhaal, die vinden het wel weer leuk om bij Hans te gaan sporten. Ja, want zo versterken jullie elkaar als het ware. Zeker wel. Je doet het nu 2 jaar. Wat heeft de stap naar het zelfstandig ondernemerschap jou gebracht? Nou, ik heb eigenlijk altijd een bedrijf willen hebben, maar nooit iets specifiek van wat ik nou wil gaan doen. Ja. En ja, een vriendin heeft mij daarop aangewezen. Dus, en ik ben naar Hans toe gegaan en Hans die had een ruimte over en ik zocht de ruimte en alles paste eigenlijk als een puzzel in elkaar. En wat heeft dat jou als persoon gebracht dan? Veel zelfstandiger geworden. Ik vind het leuk om te doen. De klanten die bij mij weggaan, die zijn opgelucht en opgewekt. Die zijn ook blij en daar krijg ik gewoon energie van. Dat vind ik gewoon geweldig. Want je zegt ook, in de aankondiging zei ik het ook, massage is geen luxe, maar is noodzakelijk. Leg eens uit. Ja, heel veel klanten die bij mij komen hebben heel veel last van de spieren. En de spieren die zitten dan ophopingen in. En dat geeft geen goede doorbloeding. En doordat het geen goede doorbloeding geeft, kan je daar last van krijgen, doet het pijn. En dan komen ze bij een masseur en dan is het de bedoeling om dat losgemaakt te worden. En wie komen er allemaal bij jou terecht dan? Particulieren kunnen bij mij terecht, maar ook zakelijke mensen, dus ook ondernemers, die kunnen ook bij mij terecht, want die hebben het ook hard genoeg nodig. Als ze maar op zoek zijn naar wat ontspanning. Ja, Het is vooral ontspanningsmassage. Ja, dus ik kan ook een iets luxere massage krijgen, dus dat je dus een uitgebreider pakket krijgt. Want wat voor soorten massages verzorg je allemaal? Ja, het zijn verschillende soorten. Je hebt ook kruidenstempel, dat werkt op basis van kruiden. Ja. Dat je weer allemaal weer los gaat maken. Want ik ben totaal niet into deze wereld. Een kruidenstempel, waar moet ik dan aan denken? Hoe ziet dat eruit? Het is een bundeltje, een katoenen bundeltje met kruiden zitten daarin. En die kruiden die worden dan gestoomd warm gemaakt. En die warmte die krijg je over jouw lichaam. En door die warmte en die reuk gaat weer eigenlijk alles openzetten, zal ik maar zeggen. Okay, dat is dan één vorm. Dat is één vorm. Ja, ik heb er nog meer. Hot stone massage, want ja, die kent iedereen denk ik wel. Dat je met hete stenen gaat werken. Maar ook met chocola heb ik gelezen. Ja, ik heb ook chocolademassage. Ja. Hoe gaat dat dan? Nou, je krijgt eerst een peeling van een chocolademassage en dan wordt er alles van afgehaald met de warme compressen. En dan krijg je nog een massage met chocoladeolie. Nou, dat klinkt heel erg prettig.
Heb je nog concrete plannen voor de toekomst, Jolanda? Uitbreiding. En wat betekent uitbreiding? Nou ja, uitbreiding in de vorm van netwerken, misschien een andere gebouw of een andere iets waar ik nog met andere mensen kan ontvangen. Ook dat je groot wil worden, dat je mensen in dienst wil nemen wellicht? Ja. Want hoe ziet jouw salon er over 3 jaar uit? Ja, dat hoop ik toch wel, dat het met genoeg klanten en dat ze allemaal tevreden zijn, dat ze naar me toe komen, waardoor dat ik weer uit kan breiden. Nou, ik ben ervan overtuigd dat jij heel relaxed en ontspannen daar naartoe gaat werken. Dankjewel, Jolanda. Alsjeblieft. Merci. Nutritious, dames en heren, is in 2006 opgericht met als doel innovaties in voeding te ontwikkelen die bijdragen aan een beter en gezonder leven van mensen. En vanavond hier aan tafel de directeur van Nutritious, dames en heren, Jos Nelissen. Dag Jos. Ja, Nutritious, mooie naam. Ik moest het ook zo op zijn Engels uitspreken. In 2006 ontstaan. Ja. Kun je wat meer vertellen over de ontstaansgeschiedenis van dit toch wel bijzondere bedrijf? Nou, het ontstaan begint bij het pluimveebedrijf wat mijn vrouw en ik, Mariette, van mijn ouders hebben overgenomen in 1990. Wij zijn in 1996 zijn we gaan kijken van hoe kunnen we nou het product ei, de eieren die we produceren, hoe kunnen we daar nou waarde aan toevoegen, die ook voor mensen impact kan hebben. Dus we zijn gaan kijken samen met de Universiteit van Wageningen en de Universiteit van Maastricht van wat zit er nou in eieren aan stoffen waar je ook op humane gezondheid wat mee zou kunnen doen. Want in wezen is een ei een prachtig product, dat groeit buiten de moeder nieuw leven. Dus alle stoffen om dat kuiken te laten groeien in 3 weken tijd zitten in het ei. Dus we hebben dat helemaal zeg maar ontleed. En daar waren zoveel mogelijkheden dat we keuzes moesten maken. En wij zijn eigenlijk in 2001 zijn wij gestart, al in de zijlijn van onze historische activiteiten, om te kijken van hoe kunnen we nou kennis die er is ook omzetten tot producten die voor mensen impact heeft op de gezondheid. En waarom is dat zo belangrijk voor jou? Want er spreekt er wel een bepaalde passie, een bepaalde drijfveer komt naar boven. Waar komt die vandaan? Nou ja, dat is ontstaan. Kijk, ik denk het is heel mooi om te werken aan allerlei innovaties. En het is nog veel mooier om te werken aan innovaties die impact kunnen hebben op gezond leven en op kwaliteit van leven. En dat is doorontwikkeld en doorgegroeid tot ook een hele speciale missie die we hebben. En over wat voor impact heb je het dan? Nou ja, we hebben een aantal ontwikkelingen in gang gezet. En kijk, als je iets kunt betekenen voor mensen die bijvoorbeeld een oogaandoening hebben die niet te behandelen is met medicijnen of medicatie. En waarbij je een bepaalde aandoening kunt stoppen, dus waar je preventief wat kunt betekenen, dat heeft heel veel impact. En dat kan ook op andere gebieden. En daar is voeding eigenlijk een heel mooi product, gangbaar product voor. En daar zijn jullie dus de afgelopen jaar intensief mee bezig geweest om dat te ontwikkelen. Ja. En wat is er dan zo speciaal aan jullie aanpak? Nou, wat speciaal is dat er is hele nieuwe wetgeving in Europa sinds 2010. Waarbij als je een gezondheidsclaim wilt maken op een voedingsproduct, dat is gebonden aan een hele strikte wetgeving. Dus je moet aantonen dat het effect wat je claimt, het positieve effect, dat echt werkt. En daarnaast dat het veilig is. Dus het lijkt heel veel op zeg maar, de ontwikkeling van een medicijn. Het heeft ook daardoor een veel langere ontwikkeltijd. En het houdt in dat je dus eigenlijk ook in je aanpakken met de mensen waarmee je werkt, dat je zeg maar, een heel andere benadering krijgt. En wij gebruiken zeg maar, principes uit de farmaceutische wereld, hoe medicijnen ontwikkeld worden. En met name ook studies opgezet met de wetenschap. Die gebruiken wij in voedingswetenschap om aan te tonen dat het ook echt werkt. Want dat is wel, je wilt natuurlijk geen gebakken lucht verkopen, moet wel wat doen. En dat allemaal rond een ogenschijnlijk simpel product als een ei. Ook dat nog. Ja. Want het heeft inmiddels ook wat opgeleverd, namelijk een concreet product wat op de markt is. Ja, we hebben het begin van dit jaar ons eerste product op de markt gelanceerd, na 7 jaar ontwikkeling. Ja. We hebben in 2007 ontwikkeling gestart samen met het Academisch Ziekenhuis van Maastricht, de afdeling oogheelkunde. Waarbij we bepaalde stoffen die van nature in de eidooier zitten, die een impact hebben op een bepaalde oogaandoening. Die waarbij we aangetoond hebben dat die een preventieve werking heeft op de voortgang en progressie van die ziekte. En daar hebben we ongeveer een half jaar tot 3/4 jaar hebben we gewerkt aan de ontwikkeling van het product. En vervolgens hebben we 6 jaar alleen maar studies gedaan om aan te tonen dat het effectief is. Maar nu is het er echt. Nu is het er echt, ja. En hoe heet dat product? Hoe ziet dat eruit? Het product heet Makeview. Wordt door een nieuw bedrijf nu, dat bedrijf het Food for Vision, op de markt gebracht. We hebben dat begin van dit jaar is dat in Midden-Limburg als een pilot zeg maar, gelanceerd.
En het wordt via de high-end optiekzaken, want er hoort een stuk zorg omheen. Het is niet alleen een product, het is ook een concept. En mensen moeten ook hebben, er is een hele laag bewustzijn van deze aandoening, die wel heel veel voorkomt. Dus dit is ook aandoening nummer 1 in de wereld. Ja. En daar zit dus een concept omheen met heel veel voorlichting ook, met diagnose. En vervolgens kunnen ze producten kopen of bij de opticien, of bij de apotheek, of online. En dat ligt nu gewoon hier ook in Venray in de winkel? Ook in Venray in de winkel, ja. En hoe reageren de klanten daarop? Ja, heel positief. Dus we krijgen gewoon tot nu toe, dat wisten we natuurlijk al uit studies, krijgen we gewoon hele goede resultaten terug. En we zijn nu de pilot ook aan het uitrollen in Nederland. Dus we zijn van Limburg naar Brabant en zo gaan we Nederland in. En nu kunnen we ook gewoon gaan versnellen. En we hebben dat heel intensief gedaan met eindgebruikers, dus met de mensen die deze aandoening hebben. Dat heeft natuurlijk ook heel veel gevolg gehad ook voor het product zoals het nu is en ook het concept. En dat houdt in dat we het steeds blijven aanpassen, ook steeds die groep weer blijven betrekken, mensen die het gebruiken, hoe dat we het nog verder kunnen verbeteren. En naast het ene product neem ik aan dat jullie ook bezig zijn met het ontwikkelen van andere en nieuwe producten? Ja, onze langste ontwikkeling die is gestart in 2002, gericht op cardiovasculaire aandoeningen, dus op hart- en vaatziekten. Ja. Daar beginnen wij zeg maar met het ei-eiwit, kippen-ei-eiwit. Daar kun je zeg maar de aminozuurketen, de peptiden kun je kapot knippen tot hele kleine fracties. Dat klinkt heel erg mooi, maar vooral ook ingewikkeld voor mij. Nou, dat is heel simpel, want het gebeurt ook in je lichaam. Dus dat kun je gewoon nabootsen. En daarmee uiteindelijk houd je een effect over die zeg maar werkt op bepaalde receptoren in je lichaam, waardoor bijvoorbeeld de bloeddruk daalt. Of waarbij mensen met prediabetes, bijvoorbeeld de bloedvaten die star worden, soepel blijven. En zo'n product, wanneer kunnen we dat dan verwachten? Wanneer ligt dat in de schappen? Daar zijn wij nu zeg maar in de derde humane studie. En daar zijn we nog wel denk ik 2 jaar aan het ontwikkelen voordat dat echt in het winkelschap ligt. Ja. Allerlaatste en afrondende vraag, want het is hartstikke boeiend en interessant. Waar staat Nutritious in 2020, over een jaar of 5? Ja, dat is een goede vraag. Ik durf het niet te zeggen. Als je kijkt waar wij vanaf komen, waar we nu staan, als die ontwikkeling doorgaat. Kijk, wij zijn een R&D bedrijf, dus we willen graag weer nieuwe dingen ontwikkelen. R&D? Research and Development. Dus we willen heel graag met wetenschappers in de wereld samenwerken. Waarbij we nog meer kennis omzetten in producten waar mensen ook echt baat bij hebben. Dus die effect hebben op de kwaliteit van leven. En wij doen het ondertussen, eerst deden we het in Nederland. We doen het ondertussen al wereldwijd met toppers in wetenschap in de Verenigde Staten, Engeland en ook in Duitsland, buiten Nederland. En dat willen we heel graag verder nog uitbreiden. Hartstikke mooi. En dat allemaal gewoon hier in Oelderen. Ja, klopt. Mooi. Ja. Dankjewel, Jos Nellers. Graag gedaan. Ja, dames en heren, na deze 3 boeiende verhalen hebben wij een klein beetje honger gekregen hier aan deze tafel. Dus we zijn wel heel benieuwd wat chefkok Hans dit keer voor ons bereid heeft. Hans, vertel. Ja Rob, we hebben vandaag weer iets speciaals voor jullie gemaakt. En dat is een wentelteefje van suikerbrood met kersen. En er komt amarene-ijs bij. Ik wens jullie een smakelijk eten. En dames en heren, bedankt voor het kijken naar deze uitzending van Venray in Bedrijf aan tafel. Wilt u ook eens een keer te gast zijn hier aan deze tafel? Neem dan contact op met Peel en Maas TV. Dames en heren, bedankt voor het kijken en tot ziens. En smakelijk eten.